Weer iedereen die binnenkomt. Ja? Gaan we erop? Ja, ik ga erop. Ja. Het feestje is... Oh, dat is wel... Het feest. Hij mocht. Dus ja, nou begin ik weer. Ja, en er staat ook nog een behoorlijk windje, dus het is weer zeilen is leuk nou. Ja, superleuk. Lekker hoor. Wie is dat? Dat is Ros. Ja. Een hele andere leeftijd. Maakt een hele spannende indruk. Ik heb 4 foto's gemaakt, denk ik. Ik had een vraag over de hertelingbijlen, hè? En Fred die had het al helemaal door de grond. En ik zei, ja, dat kan toch ook wel, dat het zo'n klein is en dan allemaal echt aan zo'n beetje. Ja, ja. Maar dan wel. Ja, ik heb het Doe stil, nu. Ja, dat was echt terug op vaak ook. Camera's, ja. Ik heb nog een... Zo kunnen zij nog inderdaad kijken. Doe ze wat, Ja, op zich is het wel goed dat ze er zijn, maar... High definition. Nee, een van de, diegene die beneden zit. Ja, nee, maar hij zit er niet meer.